Hallo allemaal en leuk dat je kijkt naar weer een gloednieuwe vlog van mij hier op Itzoltrex, de enige echte natuurlijk. Nou, hoe was Marveld? Marveld was top. Jammer genoeg even dat probleem bij het zwembad. Jullie hebben het gezien in ieder geval. Ja, je hebt er wel eens droeftoetsen bij, hè? Maar goed. Over het algemeen, ja, ik vond Marveld dit keer echt top. Het was net alsof ze mijn vlog gekeken hebben. Want de supermarkt was echt goed gevuld dit keer. We hebben wel eens meegemaakt dat als we dan in het najaar gingen, dan zat er bijna niks in de supermarkt. Maar dat was nu anders. Het was echt goed gevuld. Goed gevulde supermarkt. En alleen maar lof. Ga ze door Marveld. Dikke duim, het zwembad is echt prachtig geworden, echt mooi geworden en alleen maar complimenten. Ik heb een lekkere week gehad, lekker uitgerust ook en moet ik weer werken in ieder geval, maar er gaat nog wat aankomen en dat ga ik nog lekker niet vertellen. Dat is nog een verrassing is dat nog, maar dat gaan jullie vanzelf zien op mijn kanaal. Ik ga binnenkort nog een keertje wat doen en... Er komt nog een Efteling vlog aan. Ik heb niks gezegd, ik heb niks gespoilerd. Hè? Er komt nog een Efteling vlog aan, jongens. Hou het kanaal eens in de gaten. In ieder geval Marveld, jongens. Prima naar mijn zin gehad weer. Ik heb plek uitgerust. Weer helemaal klaar voor het werk. We gaan in ieder geval nog een hele hoop dingen doen. De volgende vlog ga ik jullie vertellen wat de planning nog een beetje is. Wat gaan we nog allemaal doen de aankomende maanden tot aan december? In ieder geval nog een hele hoop gaan we nog doen. Onder voorbehoud, want ja, af en toe jongens met die gasten kun je niet van die gasten aan. Af en toe kan je niet met die gasten plannen. Maar we gaan het vanzelf wel zien. Maar in ieder geval heb ik nog een heleboel leuke ideetjes om... het jaar af te sluiten. Dus er komen nog een heleboel dingen aan. Dus blijf je het kanaal in de gaten houden. En dan komt alles vanzelf. Komt het wel weer goed. In ieder geval, dit was even een hele korte vlog eventjes. Maar in ieder geval wou ik eventjes vertellen. Hoe was Marveld? Dat doe ik altijd als ik op vakantie geweest ben. Maak ik altijd daarna nog eventjes een reviewtje van hoe alles is en hoe alles gaat en zo. Dus bij deze dus nog eventjes een kleine review van Marveld. Het is altijd een heerlijke, lekkere, rustige vakantie. Ik dacht trouwens ook nog bij mijn eigen van nou, ik zal deze keer zal ik echt heel weinig video's maken. Want dag 1 of zo ben ik naar dag 3 gegaan. En toen had ik al zoiets van nou, ik denk niet dat het aardig wat video's zijn. Maar het zijn toch iets van 7 vlogs of zo geworden. Dus ik heb mijn eigen weer overtroffen. En natuurlijk het allerleukste van deze vakantie vond ik wel het treinritje. Dat was echt een hoogtepunt. Het grote hoogtepunt van deze vakantie. Het treinritje was echt leuk. Ik zou zeggen, als je een keer Marveld bent, neem dat treintje. Want het is echt leuk. Het kost echt maar 5 euro of zo kost het. Ik krijg echt een leuke rit. We hebben 2,5 uur gereden of zoiets. Het is zeker de moeite waard om dat te doen. Dus ik zou het zeker beter doen. Voor die 5 euro is dat echt de moeite waard. Ik bedank jullie allemaal weer voor het kijken. Ik zou zeggen jongens, vond u deze vlog leuk? Doe duimpje de lucht in. Abonneer even op mijn kanaal. Druk op het belletje, dan wordt jullie op de hoogte gehouden. En dan zie ik jullie allemaal weer bij een nieuwe vlog hier op mijn kanaal. Jongens, groetjes van deze kant. En tot de volgende. Bye bye. Hoi.